Hallo allemaal, vandaag ga ik jullie leren hoe je minsommen kan uitrekenen met de strategie cijferend rekenen. Jullie zien dat ik in mijn portemonnee 603 euro heb gespaard. Ik wil heel graag op vakantie en daarvoor heb ik een tent nodig. Die heb ik gevonden in de kampeershop voor 385 euro. Ik moet dus 385 euro betalen. Die gaat van mijn geld af wat ik gespaard heb. De som wordt 603 min 385. Is. Oké, nu wil ik wel weten hoeveel geld ik overhoud. Want misschien kan ik nog wel een lekkere campingstoel kopen om in te zitten als ik die tent heb opgezet. Ik heb een 603 en de tent die kostte 385 euro. Bij cijferend rekenen begin je altijd bij de eenheden. Vervolgens de tientallen en als laatste de honderdtallen of duizendtallen als die daar staan. De eerste wordt 3 min 5. Ik zie al dat dat niet kan. Ik ga dus lenen bij mijn buurman. Maar mijn buurman heeft 0. Dus mijn buurman moet lenen bij zijn buurman, die er 6 heeft. En die vindt dat geen probleem. Die geeft er graag eentje weg. En dat wordt dan 5. Waardoor mijn buurman er nu 10 heeft. Mijn vraag aan de buurman was of ik ook een tiental kon lenen. Of ik eentje kon lenen. Nou, dat vond hij geen probleem, waardoor die 10 9 wordt. En de 3, die is geen 3 meer, maar die wordt daardoor 13. Want het is een tiental wat ik leen. 13 min 5 is 8. 9 min 8 is 1 en 5 min 3 is 2. Ik hou dus 218 euro over voor een hele mooie stoel die ik nu kan gaan kopen om lekker in te zitten als ik de tent heb opgezet. Ik hoop dat jullie iets aan deze uitleg hebben gehad. In de volgende aflevering gaan we de getallen nog wat groter maken. Succes!